Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over een vrouw die invalide is geraakt na aanval van pitbulls. Die zaak werd gisteren in de rechtbank behandeld en het gaat om een aanval die plaatsvond op 11 augustus 2023. Op die dag werd mevrouw Jacqueline Hamilton aangevallen door 2 honden die leken op pitbulls in de Caia Prononia. Ze was klaar met haar werk, huishoudelijk werk deze in de buurt, toen ze langskwam en werd aangevallen door de 2 honden. Daarbij liep ze ongeveer 40 beten op, verspreid over haar gezicht, borst, armen, buik en benen. De eigenaar van de honden kwam wel naar buiten om de dieren weg te halen, maar kon ze niet onder controle krijgen. Ze kon daarna niet meer terug naar haar werk bij Crefona. En omdat ook haar mobiliteit is aangepast, kan ze ook geen huishoudelijk werk meer doen. De vrouw is wat dat betreft invalide geraakt door de aanval. Er is een mediation project begonnen waarbij afgesproken werd dat de eigenaresse van de honden 500 gulden per maand zou betalen. Tenzij er iets in de pers zou verschijnen van de zaak. Toen dat toch gebeurde, is ze gestopt met betalingen. De vrouw moet nu rondkomen van 200 gulden om de 2 weken, dus 400 gulden per maand. En is naar de rechtbank gestapt om te zorgen dat zij meer schadevergoeding krijgt, omdat ze nu niet kan werken en niet kan rondkomen. Maar het blijft natuurlijk een hele treurige zaak dat iemand is invalide geraakt door de aanval van 2 honden. Computervirus leidt tot problemen bij het Hof. Gisteren werd bekendgemaakt dat vorige week woensdag het IT-systeem van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie een virus is gedetecteerd. Uit veiligheidsoverwegingen is daarop het computersysteem offline gehaald en er wordt gewerkt aan herstel. Gisteren werd dus bekendgemaakt dat inmiddels, ondanks de digitale problemen, de balies van de vestigingen van het Hof in Aruba, Curaçao, Sint Maarten en op Bonaire weer zijn geopend. Die op Saba en Stesia zullen naar verwachting volgende week weer operationeel zijn. De zittingen die de afgelopen week gepland stonden, hebben zoveel mogelijk doorgang gevonden. En ook wordt benadrukt dat ondanks het virus er geen sprake is van dat andere mensen in de vertrouwelijke gegevens van het Hof hebben kunnen neuzen. Dus in die zin zijn alle gegevens beschermd, zo zegt het Hof. Politie treft wapen aan in de auto. Dat gebeurde eerder deze week toen in de nachtelijke uren de politie bezig was met een controle op de Camina Salinha. Op dat moment merkte zij een voertuig op dat een verdachte manoeuvre maakte. Nou, daar reageerde de politie op. De auto probeerde weg te rijden en tijdens een actie botste de bestuurder frontaal op een van de politieauto's. De agenten stapten uit, hielden de bestuurder aan en controleerden zijn wagen. Daar stuitte zij op een vuurwapen. De man werd aangehouden en er is een kraanwagen opgeroepen om het voertuig in beslag te nemen. Spectaculaire beelden van een dokschip uit China. Het ziet er mooi uit. Extra heeft het traject van het dokschip Waiqiao Tianxi van dichtbij gevolgd. En eerder deze week kwam het aan bij Baia Beach. Dinsdag begon het proces waarbij het dokschip langzaam vanuit de Caracas Bay de zee op werd gesleept. Een proces van 8 uur. Woensdag had het een diepte van 15 meter bereikt, waardoor de sleepboten konden manoeuvreren en loskomen. Daarna verliet het dokschip Curaçao om zijn route te vervolgen. De sleepboten bleven nog achter in de wateren van de Caracas Bay, maar vertrokken later die dag richting Falcón in Venezuela. Veel mensen zagen kwamen kijken naar het toch wel spectaculaire werk van het dokschip. Zo'n groot schip, het is mooi om te zien. Meer bijen aangetroffen in verlaten huis. We hadden eerder deze week het bericht dat er een vrouw op de Brigadiersweg wandelde met haar hond en toen werd aangevallen door een zwerm bijen. De politie was toen gaan kijken bij een verlaten huis in de buurt. Maar inmiddels zijn ze teruggekeerd naar hetzelfde huis omdat er nog meer bijennesten waren ontdekt. Deze bevonden zich in de fundering van het huis. De imker heeft de resterende bijen verwijderd, zodat, zoals het er nu uitziet, de omgeving verlost is van een overlast door bijen van dat huis aan de Brigadiersweg. Andries Everits
constateert meer agressiviteit in het verkeer. Volgens de voorzitter van Transportvakbond STU, Andris Everits, neemt de agressiviteit in het verkeer toe op Curaçao. Hij denkt dat het een gevolg is van de slechte sociaal-economische situatie waarin veel burgers zich bevinden. Mensen zijn gefrustreerd en gestrest en reageren dat af in het verkeer. Hij doet een oproep aan de autoriteiten om daar iets aan te doen en dat het niet verder uit de hand loopt. Want als buschauffeur met meer dan 40 jaar ervaring ziet hij praktisch elke dag de toename van agressiviteit in het verkeer. Dan wil de overheid het openbaar vervoer moderniseren. Daar wordt al langer over gesproken, maar gisteren werden enkele plannen bekendgemaakt. Het ABC-busbedrijf krijgt binnen een jaar elektrische bussen, een betaal-app en wifi in alle voertuigen. Op die manier wil de overheid het openbaar vervoer moderniseren. En er is het nutsbedrijf IUH aangesteld om dit te realiseren, zodat reizigers straks routes kunnen plannen en betalen via een app. En bushaltes krijgen real-time vertrektijden en alle bussen worden uitgerust met wifi. Dat moet leiden tot hogere servicekwaliteit tegen lagere tarieven. Dat klinkt heel erg mooi en de overheid heeft de plannen gepresenteerd en over een jaar moeten de eerste resultaten zichtbaar zijn. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Curaçao met de Belastingdienst, want we hadden eerder deze week aandacht voor de situatie dat er gehackt was in het systeem van de Belastingdienst. Nou, laat de dienst weten dat inderdaad er geen mogelijkheden zijn om te draaien zoals normaal en dat de zaak allemaal nog wordt onderzocht. Maar tegelijkertijd wordt wel gezegd dat mensen die hun betalingen moeten doen, dat ook gewoon kunnen doen. Dat systeem is volledig operationeel. Zo kunnen online betalingen digitaal worden gedaan. Fysieke pinbetalingen kunnen worden gedaan bij de kassa's aan de Regentesselaan. En mensen die een betalingsregeling willen treffen, kunnen daarvoor terecht bij de ontvanger, zo laat de belasting weten. Dan gaan we naar Sint Maarten, want de politie heeft een zaak in onderzoek die heeft geleid dat afgelopen woensdagochtend op de luchthaven van Sint Maarten er sprake was van brandende auto's op de werknemersparkeerplaats. En wat precies de oorzaak is, dat wordt nog onderzocht. In ieder geval was er een auto volledig in brand toen de brandweer kwam. De vlammen hebben ook 3 andere geparkeerde voertuigen beschadigd. De brandweer wist het vuur na aankomst te blussen. Maar wat zich precies heeft voorgedaan, dat wordt onderzocht. Bij het incident raakte niemand gewond. Maar de auto is wel, zoals u op de beelden ziet, helemaal uitgebrand. Dan iets heel anders. Mensen die misschien denken dat ze wel een carrière kunnen beginnen als acteur. Nee, een figurantenrol in een speelfilm willen hebben.
die kunnen meedoen aan een actie bij TUI. Of daaruit een mooie acteercarrière volgt, dat ligt natuurlijk aan de persoon zelf. Maar TUI lanceert in ieder geval een bijzondere winactie, waarbij gelukkige winnaar een VIP-figurantenrol krijgt in de nieuwe bioscoopfilm Verliefd op Curaçao. Dat is een film onder leiding van Johan Nijenhuis en die wordt deze zomer op Curaçao opgenomen. De winactie loopt van maandag 28 juli tot en met maandag 4 augustus, dus daar zitten we in. Deelnemers maken kans op een unieke ervaring als figurant in de spetterende eindscène van de film. Dat wordt op 14 augustus aangenomen en dan mag iemand een gast meenemen naar deze speciale dag. Het is een leuke prijs en de winnaar krijgt een professionele make-up en styling. Nou, dat is hartstikke leuk. Voor wie mee wil doen, kan naar de sociale media van TUI en daar zien wat zich precies allemaal moet worden gedaan om deze prijs te kunnen winnen. Ga dus naar Facebook of Instagram. Wij gaan naar iets heel anders, een interview met Stefan van Heiningen. Hij is de liaison van het ZonMW-programma Caribbean Health Research. Het is een pilotprogramma gestart dat zich richt op het vergroten van kennis over gezondheid en welzijn op de Caribische eilanden van het Koninkrijk. Er is geld beschikbaar gesteld voor 6 projecten van de 6 eilanden. Allemaal voor het verbeteren van de gezondheid op het eiland. Klinkt heel mooi en we wilden van Stefan van Heiningen precies weten wat het inhoudt. En we stelden hem als eerste vraag, wat is het ZonMW-programma precies? ZonMW staat voor Zorgonderzoek Nederland Medische Wetenschappen. En het is een semi-overheidsinstelling in Den Haag. Eigenlijk de grootste financierder in Nederland voor gezondheidszorg, onderzoek en innovatie. Dus denk aan onderzoeksprojecten, bijvoorbeeld in het kader van dementie. Als je een onderzoeker bent in dat veld, dan is eigenlijk de eerste plek in Nederland waar je gaat kijken, is ZonMW of daar beschikbare subsidies voor zijn voor dat onderzoek. En er zijn subsidies beschikbaar voor de eilanden hier, alle 6 eilanden. Het is niet verschillend hè, met het Nederlandse, Europees Nederland enzovoort enzovoort. Vanaf de 6 eilanden kan er geld worden gevraagd. Er zijn subsidies, er zijn nu 6 projecten uitgekozen. Wat voor type projecten zijn dat? Ja, er zijn inderdaad 6 projecten uitgekomen. Het is wel echt een apart programma voor de eilanden, dus voor de 6 eilanden. En de 6 type projecten die eruit zijn gekomen, zijn allemaal in het kader van het versterken van de publieke gezondheid als overkoepelend thema. En dat heeft te maken met een verkenning die al een paar jaar geleden is uitgevoerd door een aantal lokale partijen. Lokaal heb ik het dan over echt verspreid over de ABC-SSS-eilanden. Wat zijn nou de belangrijkste gezondheidszorgthema's waar we aan moeten werken en waar we ook een impact kunnen behalen? Want eigenlijk het uitgangspunt van het programma is dat er toch nog gezondheidsverschillen bestaan tussen de eilanden en wat we noemen Europees Nederland. Dus dat is in Nederland is opgevallen. Hoe gaan we dat gat verkleinen? Want we willen het eigenlijk zo veel mogelijk gelijk kunnen trekken. Dat is heel mooi. Maar het is opvallend dat de projecten echt vanuit de eilanden zelf komen. Dus niet maar zeg maar een Nederlands project, eet een appel elke dag en iedereen is weer gezond. Het zijn echt verschillende projecten. Op de Curaçao is de Food Boost Challenge, waarbij jongeren zelf gaan denken ook over een aanpak hoe je beter en gezonder kunt eten. Klopt. Dat is wel heel bijzonder. Ja, klopt. Dat is een heel mooi project die gehonoreerd is van de University of Curaçao. En ik heb natuurlijk al veel langer met hun gesproken over deze ideeën. En ik was ook heel blij dat ze een aanvraag indienden. Want je moet dus een aanvraag indienen. Die moet je eerst helemaal schrijven met je team. En dat is niet makkelijk, hè? Nee, het is best wel een klus. En dan moet het door een beoordelingsproces. En dan hopen dat het natuurlijk goedgekeurd wordt. Dus de Food Boost Challenge is een van de 6 die in deze eerste ronde gehonoreerd zijn. Dus, maar wat je zegt klopt. Want omdat ik ook sterk betrokken ben bij het opzetten van het programma. Met de intentie van we willen iemand met lokale kennis die dat ook vanuit de blik van de eilanden opzet. Dus niet de Nederlandse copy-paste methode. Er zijn heel veel dingen die we natuurlijk kunnen lenen. Maar het zal niet perfect aansluiten als we dat 1 op 1 overnemen. Nee. Dus het programma is juist inderdaad met die intentie opgezet van wat zijn de vraagstukken hier? Hoe werkt het onderzoek en de gezondheidszorg hier anders dan in Nederland? Ja. Dus hoe kunnen we daar zo goed mogelijk aan cateren? En dat is het mooie dat dit programma nu echt een beetje van de vloer
van de vloer komt. Het is een pilotprogramma. Ja. Er zijn meer instellingen die denken van hé, dat is interessant, daar wil ik meer over weten. Die kunnen contact met jou opnemen, maar ze kunnen ook zeg maar meer achtergrond over deze projecten. Waar kunnen ze dan voor terecht? Klopt, ze kunnen altijd contact met mij opnemen inderdaad als vertegenwoordiger van de 6 eilanden. Op www.zonmw.nl staat eigenlijk alle informatie ook over het programma. En het programma heet Caribbean Health Research. En de bedoeling is dat de bevolking, jongeren, ouderen, baby's, kinderen, allemaal gezonder worden, toch? Dat is natuurlijk het ultieme doel. Ja. En dit is een hele mooie eerste stap om ervoor te zorgen dat we hopelijk wat meer structurele financiering los kunnen krijgen. Dat willen we natuurlijk ook voor elkaar krijgen. Dat steeds meer van dit soort projecten, zoals een Food Boost Challenge, tot stand kunnen komen en die positieve gezondheidsbijdrage kunnen leveren. Mooi initiatief. Dan gaan we nog over naar internationaal nieuws. Want er is een toename van illegale goudmijnen in Suriname. En die zijn vaak in handen van Chinezen. De illegale goudmijnen blijven fors toenemen. Dat schrijven Surinaamse media en natuurbeschermingsorganisaties. En het is gevaarlijk vanwege het gebruik van giftige cyanide in de goudmijnen. Daardoor groeien de zorgen over het milieu en de leefomstandigheden van verschillende bevolkingsgroepen in het land. Het is niet bekend hoeveel illegale mijnen er precies zijn. En die zijn vaak in de onbewoonde delen van het Surinaamse regenwoud. Wel is duidelijk dat er heel veel milieu vervuild wordt door het gebruik van cyanide. Dat is een giftige stof die in de mijnbouw wordt ingezet om goud uit gesteente te scheiden. In ieder geval wordt de noodklok geluid over de toename en wordt er ook gevraagd om meer aandacht te ondernemen. Maar tegelijkertijd stellen Surinaamse media dat de Chinese goudzoekers vaak van sommige politici alle vrijheid krijgen om hun werk te kunnen doen. Maar het is wel een reden tot zorg, zeker vanwege de nadelige milieugevolgen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we voor u al het nieuws in de gaten houden. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.